If you continue going down this path of sin, Als jij doorgaat op dat pad van zonde, if you continue going your own way, als jij doorgaat op je eigen weg, God will give you what you've shown that you have wanted. dan gaat God jou geven wat jij hebt laten zien dat je wil. This is a terrifying reality about Jehovah. En dit is een angstaanjagende werkelijkheid over Jehovah, de God. If you're bent on having what you want, Als jij erop gebrand bent om te krijgen wat je wil, He's going to let you have it. hij gaat zorgen dat je het echt krijgt. In Numbers chapter 11, there's a story. Nummer 11 staat een verhaal. And you know, it was the children of Israel out in the wilderness. En je weet dat de kinderen van Israël, het volk van Israël, in de wildernis leefden. And God had been dealing with them for some time. En God was al een poos met ze bezig. But the people kept complaining, Maar de mensen bleven klagen. whining. En ze bleven mopperen. I want my meat. Ik wil vlees eten. I want to eat like the Egyptians eat. Ik wil eten zoals de Egyptenaren eten. Some of you are like that inside. En sommigen van jullie zitten ook zo in elkaar, van binnen. I want what I want. Ik wil wat ik wil. You don't whine like that in Holland? Zo gaat dat hier niet in Nederland. Maybe it's just Americans that whine like that. Misschien dat alleen Amerikanen zo kunnen zeuren. You know, like a little kid, you throw a temper tantrum. Als een klein kind gewoon stampij schopt. Well, one day God got fed up with it. En op een dag had God er echt genoeg van. And this is what he said. Hij zei er het volgende over. He said, "You shall eat, Jullie zullen eten, zei hij. not one day, Niet 1 dag, nor 2, nor 5, niet nor 2, niet 10, 5, nor niet 20 10 of days, 20 dagen. but a whole month, Maar een hele maand. until it comes out of your Tot nostrils het uit je neus komt. and becomes loathsome to you, En tot je ervan wacht. because you have rejected the Lord." Want jij hebt God afgewezen. In Romans chapter 1, In Romeinen 1, 3 different times, op 3 verschillende manieren, Paul said that God gave them over to their sin. zegt Paulus dat God mensen aan hun zonde heeft overgegeven. It is a terrible, frightening, horrible thing to be given over to sin. Het is echt een verschrikkelijk ding als God jou overgeeft aan je zonde. En het is ook angstaanjagend. It happened to me Het is met mij gebeurd when I was young. toen ik jong was. God gave me over, God gaf mij over. and it was horrible. En het was vreselijk. No matter how much I pursued it, I just became more miserable. Het maakte niet uit hoeveel ik probeerde. Ik werd alleen maar meer ellendig. The book of Proverbs talks about the young man who goes near the house of the prostitute. Het boek Spreuken spreekt over een man die in de buurt van een prostituee komt en waar ze woont. And it makes an interesting statement. En het is interessant genoeg zegt het volgende. It says that her house is the pathway to hell. Het zegt haar huis is het pad naar de hel. And that is the truth. En het is waar. To be given over means that God takes his hands off of you. Als jij losgelaten wordt, dat betekent dat God zijn handen van jou aftrekt. You want your sin? Wil jij je zonde? You want that cute boy? Je wil die leuke jongen? You're determined that you want that cute boy in school? Ben je vastbesloten dat jij die leuke gast wil? You're determined you want that pornography? Ben jij vastbesloten dat je naar porno wil kijken? I love you. I'll try to help you as much as you'll let me. Ik hou van je, ik zal je helpen zoveel als jij mij toestaat. But if you are determined that you want what you want, Maar als jij vastbesloten bent dat jij wil wat jij wil, I am going to take my hands off you and let you have it dan laat ik mijn handen los van jou en dan mag jij het pakken. until it's so nauseous it comes out of your nostrils. Tot je er zo ziek van bent en dat je neus uitkomt. But there's no guarantees Maar dat is geen garantie that you'll come back from that. dat je daarvan terug zult komen. In fact, chances are you won't. Er is een aannemelijke kans dat je daar niet van terug zult komen. There's very few people who go down that path very far. Er zijn maar zeer weinig mensen die van dat pad zijn teruggekomen. Who come back to God. Als ze ver op dat pad waren en terugkwamen tot God. And those who do, En degenen die dat deden, like myself, bij wie dit gebeurd is, zoals bij mij.
pay a terrible price the rest of their life. Betalen er de rest van hun leven The een things that gruwelijke I have prijs voor. The things that I have done and seen De dingen die ik gedaan heb en gezien heb, will be with me the rest of my life. zullen mij de rest van mijn leven bijblijven. Now, God has purified my heart. En God heeft mijn hart geheiligd en gereinigd. I have no struggles with sexual sin Ik heb geen worsteling gehad met seksuele zonde or even sexual lust. of met seksuele lust. But I know things that I wish I didn't know. Maar ik weet dingen waarvan ik gewild had dat ik ze nooit geweten had. There is dark knowledge that I wish I did not have. Er is kennis van de duisternis waarvan ik zou weten dat ik hem niet zou hebben. But I was so sure I wanted what I wanted. Waarvan ik zou willen dat ik het niet zou hebben. Maar ik was zo van overtuigd dat ik zorgde dat ik kreeg wat ik kreeg. Yeah, there was a time I was innocent. Er was een tijd dat ik onschuldig was. I was raised in a Baptist church. Ik ben opgegroeid in een baptistengemeente. I was taught the difference between right and wrong. En ik weet wat het verschil is tussen goed en kwaad. Het is mij bijgebracht. But I rejected it. Maar ik heb het verworpen. And I wanted to go my way. En ik ging mijn eigen weg.